Roan Caron, je eindigt het toernooi vandaag met een ronde 74. Wat overheerst, de teleurstelling van deze ronde of het goede gevoel dat je weer op het KLM Open hebt gespeeld? Nee, zeker geen teleurstelling. Als ik aan dit toernooi terugdenk, dan ben ik gewoon heel blij. Ik vind het heel fijn dat ik mee heb gedaan, mee heb mogen doen. Super dat ik ze goed heb gespeeld, tweede ronde en de cut heb gehaald. En verder helemaal niet teleurgesteld. Vandaag nog even over je ronde. Je begon niet zo goed, maar je knokte hier goed terug op het eind, hè? Ja, klopt. Ik stond best wel snel 6 over par al. Als je hier niet zo goede ballen slaat in deze wind, dan word je gewoon best hard afgestraft. Ik putte ook niet zo goed als de afgelopen dagen. Dus dan gaat het gewoon best wel hard. Maar de tweede negen heb ik wel een stuk beter gespeeld. En een paar goede birdies gemaakt. Jammer van 3 putten op 17 en op 3. Maar op 18 hele mooie up-and-down voor het park, zoals ik al blij ben. Hoe heb je het nou beleefd deze week met de aandacht van familie en vrienden, van de media? Ja, heel leuk. Iedereen was heel positief en iedereen vond het heel leuk om mij te zien natuurlijk. En er zijn veel mensen komen kijken. En dat is gewoon super leuk. Ik vind hoe meer mensen er kijken, hoe leuker. Dus daar ben ik heel blij mee. Wat staat er voor de rest van het jaar op het programma van Roan Caron? Morgenochtend vroeg weer het vliegtuig in naar Amerika. En daar weer volop aan de studie en gaan trainen. Ik weet nu goed waar ik weer aan kan werken. Dan staan er daar nog redelijk veel toernooien op het programma ook. En dan met de kerst kom ik weer hierheen terug. Even familie zien. Dat vinden ze ook wel leuk. En dat is het. Verder gewoon veel golfen en veel trainen. En ook een beetje studie. Veel succes ermee. En zien we je volgend jaar weer terug hier op het KLM Open? Ja, ik geloof dat het WK tegelijkertijd is met KLM Open volgend jaar. Dus ik hoop eigenlijk dat ik het WK speel in Japan. Maar anders, als ik het WK niet speel, dan kom ik natuurlijk heel graag hierheen. Heel veel succes. Dankjewel.